Wow, wat zwaar zeg. Boei, nou ja. Lex, Lex, pak aan. Lex, alsjeblieft. Zo zeg, gefeliciteerd met je verjaardag. En dit is ook van Inimini. Ja, is dat voor mij? Ja. Oh, jongens, dat hadden jullie niet moeten doen. Zo'n grote doos. Is Inimini dan niet? Inie, nee, die voelde zich niet zo lekker, Lex. Nee. Wat had ze dan? Nou, ze was een beetje benauwd. Oh ja, benauwd. Een beetje benauwd. Ja, maar niet zo erg, hoor. Het is zo meteen weer over. Maak het pakje nou maar gauw open, Lex. Pakje? Nou, Lex, neem het niet kwalijk. Nee, maar het is kwalijk. Is die strik los? Ja. Ja, we hebben het pak. Heel goed. Wat een mooie doos. Een leuk cadeautje. Dank je wel, Tommy. Nee, Lex. Dat is toch het cadeautje nog helemaal niet? Nee. Wat bedoel je? Poei, Lex. Het cadeautje zit in de doos. In de doos. Ja. Oh, nee. Ik ben benieuwd. Wat enig, dank jullie wel. Hallo. Hey, oh, dag Oscar. Wat zit jij hier nou te doen? Oh, nou niks. Tja, eigenlijk, weet je... Nou, ik ben jarig, Oscar. En dan dacht ik dat niemand eraan zou denken. Dus ging ik hierheen om alleen te zijn... Want als je jarig bent en iedereen vergeet je, dan kun je je heel verdrietig voelen. Ja, maar nou iets anders. Ik weet iets waarvan je waarschijnlijk heel blij zult worden. Oh, weet je iets, Oscar? Ja. Wat is het? Nou, iedereen uit de Sesamstraat wist wel dat je jarig was. En ze wilden jou samen een reuzegezellig feestje aanbieden. Maar ze konden je niet vinden. Oh, gunst, Oscar. Je hebt gelijk. Dat maakt me echt blij, hoor. Verheug je nou niet te gauw, want ik heb nog iets dat je verdrietig zal maken. Oh, is dat waar? Wat is dat? Kijk, ze hadden alles al bij elkaar. De cadeaus, ballonnen en gebak. Maar ze konden je niet vinden, dus konden ze het hele feest niet door laten gaan. Het feest kan niet doorgaan? Oh, nee. Oh, Oscar, dat maakt me verdrietig. Ja, nou, heb ik iets dat... Ik moet je toch maar zeggen... Dat ik je misschien toch blij zal maken. Oh, werkelijk, Oscar? Wat? Ik kom er net vandaan en ze hebben nog niet alles weggeruimd. Ze wilden nog even wachten voor als je nog zou komen opdagen. Oh, fijn, Oscar. Bedankt. Dat maakt me nu echt blij. Ik ga nu snel terug naar de Sesamstraat. Ja, zal ik je nog wat zeggen? Wat? Ik ga je iets vertellen dat mij blij maakt. Wat is dat, Oscar? Ik zal daar niet naartoe gaan. Jij niet? Oh, Oscar, dat maakt me verdrietig. Ja, maar het maakt mij blij, hoor. Nou, dan ben ik blij dat jij blij bent, Oscar. Ach, de hele zaak is... Ik ben niet graag blij. Dat maakt me verdrietig. Maar ik ben graag verdrietig, dus dat maakt mij blij. En dan, ik ben niet graag blij. Dus misschien ga ik toch maar beter mee naar het feestje van jou. Oh, Oscar. Nou, dat maakt me weer blij, hoor. Neem dit even. Ja. Kijk. Samen kijken. Let op. Oh. Hoi. Oh, maar Kees.
mooi beton. Rockin' Billy, ik zal je nooit vergeten. Vergeet dat toch, Jan? Oh, daar ben je. Hé, hey, hallo, lieve Clementine. Alles goed? Vergeetachtige? Ik dacht dat je me thuis zou komen afhalen. Maar ik zou niet weten waar je woont. Oh, vergeetachtige, dat ben je weer vergeten, net als altijd. Oh, dat spijt me, liefje. Hadden wij vandaag iets bijzonders te doen? Feest vieren. Het is vandaag een feestdag. Oh, bijna vergeten. Het is onze trouwdag. Oh, vergeetachtige. Vergeetachtige? We zijn niet getrouwd. Oh ja, vergeten. Ik weet dat je alles vergeet, maar af en toe word ik er toch wel heel verdrietig van. Het is of je nooit iets geeft om je eigen Clementine. Oh, maar Clementine, dat is niet waar, hoor. Wacht even, hoor. Ik ga een liedje zingen over mijn gevoelens voor jou. Komt het, luister. Waar jij vandaan komt, dat weet ik niet meer. Oh, nee? Want ik vergeet alles, ja, iedere keer weer. Al doet mijn vergeetachtigheid jou soms zeer. Ik vergeet nooit om van jou te houden. Het is waar, Clementine, heus waar. Je moet me geloven. Je zegt het zo mooi. Ik doe mijn best wel, maar toch tot mijn spijt ben ik al door weer je huisnummer kwijt. Maar al is die vergeetachtigheid dan ons lot. Meen je dat? Mijn liefde voor jou kan toch nooit meer kapot. Ah. Dus al ken ik niet meer zo goed je gezicht, de maat van je schoen of precies je gewicht. Mijn gevoelen voor jou, die vergeet ik niet licht. Ik vergeet nooit om van jou te houden. Ik meen het, het is heus waar, te houden. Vergeetachtige, ik had me geen mooier verjaardagscadeau kunnen wensen. Verjaardag? Nou weet ik ook weer waar deze doos voor is. Oh, dat is vast mijn cadeautje! Nee hoor, een compleet feest. Nog vele jaren, Clementine. Je verwent me zo. In de serie Grote Uitvinders, de ballon. De wetenschap huldigt Willy Pinkham. De jongste bediende in een fabriek van rubberhandschoenen die zeker wist dat je met een lege rubberhandschoen meer kon doen dan alleen maar je hand erin steken. Hij onderzocht het verbluffende vermogen van rubberhandschoenen om te rekken en rekken. Hij probeerde een lege rubberhandschoen met zand te vullen. Hij probeerde het met oude knopen. Iedereen in de fabriek lachte hem uit om zijn rubberzandzakken en zijn rubberknopenzakken. En toch wist hij dat hij iets op het spoor was. Hij ging weer naar zijn laboratorium, onder de trap bij de cv-ketel, om nog één experiment te doen. Hij wist dat zand te zwaar was om leuk te zijn en knopen waren te bobbelig. Hij moest iets in de rubberhandschoen doen dat heel licht was. Zo licht als lucht zelf. Wat kon hij erin doen? Het was zijn zusje Peggy die een voorstel deed. Waarom doe je er geen lucht in? En dat deed hij. Het duurde niet lang voor de mensen die hem uit hadden gelachen zelf rubberhandschoenen stonden op te blazen. Dit leidde uiteindelijk tot de ballon zoals wij die nu kennen.
doet de roffertrommel met een stok. Alle koeien loeien, alle kippen roepen tok. Alle muizen roepen piep en alle vissen bluppen bliep. De huisje, boompje, beestje, horlen piep. Klepper op de keien, hopla, voetje van de vloer. En leg wat verse eieren in de kloppen van de boer. En het toekelijke waf, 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 tok, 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 bliep, bliep. De huisje, boompje, beestje, horlen piep. De huisje, boompje, beestje, horlen piep. Zet hem op, jongens. Je mag rollen in de modder, je mag valsen in de wee. Want we zitten met z'n allen op een rijen boerderij. Hoep maar boe, waf, boe, boe, kukkelijk, kukkelijk, kijk, piep. Ik hoor jullie niet goed, jongens. Hoi. De huisje, boompje, beestje, horle, piep. De huisje, boompje, beestje, horle, piep. We gaan weer een nieuw avontuur vertellen van Dikkie Dik. En deze keer gaat het over... De taart. Een taart, ja. Een lekkere slagroomtaart. Zullen we eens gaan kijken? Ja. In de kamer staat een tafel. En op die tafel staat een grote slagroomtaart. Voor de tafel staat een stoel. Nou, je ziet het wel, hè. Dikkie Dik die klimt op die stoel. En dan staat hij boven op de tafel. En dan begint hij van de taart te snoepen. Wat lekker. Hij neemt nog een hap. En nog een hap. Oh, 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 oh. Zie je wel, daar heb je het al. Hij eet maar door, zeg. Hij kan niet meer ophouden. Dikkie Dik, ik zou niet zoveel eten. Zometeen word je nog ziek. Hé? Ja. Ja? Moet je nou eens kijken, zeg. Hé, hij luistert niet. Hij vindt die taart zo lekker dat hij hem helemaal wil opeten. Dikkie Dik, hou nou toch op. Als je niet oppast, dan knap je uit elkaar. Kijk eens hier. Liefst op. Nou is hij op, ja, ja, ja. Dikkie Dik heeft de hele slagroomtaart opgegeten. En nou is hij zo rond als een tonnetje. Hij waggelt naar de rand van de tafel. Prrr, zucht hij. Hoe moet ik nou naar beneden? Hé... Hij springt en valt krak dwars door de stoel. De stoel is kapot. De stoel is kapot. Zo zwaar is hij geworden. Ja, slagroomtaart, dat is ook geen poezen eten, hè? Nee. Nee. Mensen eten. Is mensen eten, ja. Als je dat maar weet, Dikkie Dik. Is klaar. Het is klaar. Tot de volgende keer. Nee.